Sven was een hele hevige baby, want dat was echt dat de bulten erop kwamen. Ik heb altijd gezegd dat wordt een voetballer, maar blijkbaar was het iets anders. Ik vond dat niet zo direct zo van wauw. Gewoon omdat hij geen haar had, denk ik. Hij had er wel wat, maar dat waren spierwitte en ja, dus die zaagt je niet. Dat heeft wel even geduurd. Dat was wel een hele harde huilbaby. Van in het begin tot, ja, tot als ze naar school ging in feite. Ik heb er zo dikwijls zo boos op geweest als hij zo klein was, omdat hij niet in zijn bed wilde blijven. Hè. Wilde niet slapen. Al wat dat wij gekregen hadden van onze trouw, heeft hij ook stuk gedaan. Want hij smet met alles en je kon tegen dat kind niet zeggen, blijf eraf, dat mag niet, want je doet dat stuk. Wij hebben die nooit niet moeten leren fietsen. Andere kinderen moeten ze mee rondlopen en zien dat die recht blijven. Dat hebben wij nooit niet moeten doen met Sven. Nee, die kon dat zo. En Sven is vanaf zijn 6-7 jaar echt beginnen goed te BMX'en. En is hij meer gestopt tot zijn 15 jaar. Hè. Dan heeft hem nog een jaar, denk ik, nog een jaar de BMX gecombineerd met het veldrijden. Hij liet die BMX niet zo graag, want hij ja, was daar al mee bezig van als hij 5 jaar was. En hij liet dat niet zo graag achter, maar hij moest, want hij moest op de weg rijden. Om in de winter een goede veldrijder te worden. S'avonds hier binnen in huis ons entertainen met muziek, met een micro. En dan was hij Bon Jovi, bijvoorbeeld. It's my life, it's now or never. Zanger geworden zijn ook. Of een DJ, want dat deed hem ook graag. Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle. Hij wilde altijd wel winnen, hij wilde altijd wel verbeteren en altijd wel, dat had hem wel. We hebben ook ons heel leven erop afgesteld. Hè. Alles van beter BMX tot nu nog altijd. Dus al ons weekends zijn in. We zijn ook bezig, hè? Al ons weekends zijn in teken van de cross geweest. Hè? Ik denk niet dat er nog vlug iemand zal komen die zo een carrière uitbouwt als hem. En ja, ik ben heel fier dat ik mama ben van Sven Nys. Ja, echt waar. Kraag het al. Oh, dan ga ik tranen laten. Zeg, jij moet een doos Kleenex in mij nemen.